Vandaag is de dag dat mijn mannen weer thuiskomen. Woehoe! Dus nog even quality time, de laatste keer. Met z'n tweetjes, zoveel knuffelen, kussen, lachen. Het was wel heerlijk hoor, moet ik zeggen. Ik hou ervan, die quality time momenten. Maar ik mis deze boy ook zo erg. Dit was onze laatste videocall nog vanuit de luchthaven van Malta. Natuurlijk kus je, knuffel je, lach je met je baby. Maar met die kleine boy, dan moet je gewoon je aandacht verdelen. En dan krijgt ze natuurlijk wat minder. Kijk, die zonsondergang. Vond het prachtig. Moest dit moment ook even delen hoor. Nu een recap van ons Schipholmoment. Ik ga mijn mannen weer helpen halen van Schiphol. We zijn er nu. Met Hila. Oh, ik kan niet wachten. Ik moet echt huilen. Ik heb ze zo erg gemist.